Hey mensen, alles goed? We moeten bij een nieuwe video Gamers Maat weer met een nieuwe video. En vandaag ben ik een beetje bezorgd over het coronavirus. Meer omdat het te lang duurt. Het duurt nu te lang. Ik wil graag namelijk een paar mensen zitten om lekker daar plezier te maken. En dat kan niet meer helaas. Want mij hoort pas verder hoe het eruit ziet. En het probleem is eenmaal, doordat altijd mee, ik hoop dat het goed gaat. Maar als de zorgstellingen van coaches of andere zorgstellingen van bedrijven, waar ik erg heb zorgen, niet akkoord gaan met het besluit dat woners moet vrij rondlopen en boodschap moet doen, ja, dan kan ik gewoon niet anders dan in mijn leven mijn oog thuis zitten. Dus maar heel veel zorgen over met dat nu te lang duurt. En daar ook op duidelijkheid op erover. En er is nu geen duidelijkheid te vertellen, helaas. Allereerst heb ik ook nog wel veel boeken van die gaan we kopen. Ik heb misschien binnen de Roman 15 Anniversary boek. En ik vraag al de tekeningen van mijn classic tot 1 tot 10. En daar heb ik ook echt op duidelijkheid wanneer die komt. En trouwens, het pakketje van Ion, Begrip 1 en Dreamer is nog niet gegraveerd. Want ja, de Vlietelrij gewoon niet. De Vlietelrij is gewoon niet. En daar baal ik gewoon van. Want Vlietelrij is niet in Japan Nederland toe. En dat komt door corona. Dus maar ik heb zorgen of er gebeurt. Want ja, dat is heel jammer. Want dat, ja, je wilt één ding volgen. En dat is dat alles veilig arriveert. Bij pakketjes. En dat kan gewoon niet. Nou, ik heb zo over gebeurd. En ik zelf zit ook echt in de vraag van hoe lang duurt het nou toch wel niet overgaat? Hoe lang duurt het nou toch eenmaal? Hoe lang duurt het? Kan het misschien wel tussen juli of tussen mei? Geen idee, joh. Dat moet afwachten. En ja, daar heb ik nog onduidelijkheid over gebeurd. En Volgens mij zal een jaar geleden zijn dat ik dat mijn psychose over is. Want toen ik was keer opnomen geregistreerd en ik was toen in de isoleercel en toen moest ik echt schreeuwend om hulp. Maar ik kon geen hulp roepen, want ik was te psychotisch. En gelukkig zat dat beeld bij gelukkig, maar toch. Ja, het is voor mij een heel moeilijk moment gebeurd. En ik kan nog omhuilen gebeurd. Want in de zomer van 2018 overleed een vrouw die ik goed kende. En later in 2019, in het begin, overleed een kameraad die ik kende. Toen was ik echt. Toen was menus. Toen was ik echt een beetje grootse raad. Ik wist wel dat mensen van werkelijkheid zeiden van. Maar kerel, je kunt het niet terugkrijgen. En ik heb eenmaal wel. Ik wil hem terugkrijgen, ik wil hem terugkrijgen. En ik dacht gewoon, ja, en dan ben ik wel bewoedigd. En dan ga ik alles kapot gooien. Dus ja, dan kom ik kapot. En dan ga ik de kast opschrikken. En dan ga ik dingen gooien en strooien. Dus ja. Dus ja, psychose is nog leuk. Maar toch, ja, dat beeld van vorig jaar had ik nog altijd gehouden. En dat is ook heel jammer. Want kijk, je wil graag een goed jaar maken. En dan heb je dat niet helaas. Maar dit jaar komt geluk verandering in. Want ik zelf heb nu geleerd dat nu een medicijn is om dat te genezen. En dat is BDK. Dat is een CBD-olie met geen wietextract in. Dus gewoon THC met een soort middel waar je heel erg minder autistisch wordt. Of dat dingen verlichten. We zeggen dat autistische gedachten die verlicht. Dat zijn mijn psychotische dingen als hallucinaties, dingen horen die er zijn, heel veel moeilijke dingen beleefd als gevolg van huilen en verdriet en boosheid. Dat dingen dat ik krijg een heel kabel kapot gooien, dat nooit gebeurt, maar toch wil ik het graag wel doen. Zijds. En ik, godzijdank, door mijn zijn is dat gelukkig overgelukkig. En daar ben ik zo trots op het gebeurd. Want ja, het is zo'n goed medicijn. En het is zo goed
om mij te laten zien dat ik weer normaal ben. Alsof als iedere mens ook is. Dus gewoon, ja, ik blijf autistisch. Maar de dingen als psychoses en toestandbeelden komen niet voor, gelukkig. En mocht die maf overdrijven, bijvoorbeeld als geen internet of wasbak die lekt. Nou, dan heb ik wel paniek ervan, maar dat is herkenbaar. Maar dingen als huilen om of lijden van iemand die al heel lang niet meer is. Nou, dat gebeurt niet meer, gelukkig. Dus daar ben ik heel trots bij. Dat nu meteen is die dat had te genezen. En misschien ook dankzij in Blitzepie, wat ik vorig jaar had in de zomer. Ik wist wel dat toen tegen pap zei van... Pap, een zusje, van pap, zusje, even na de rit gaan best heel hard huilen als het gebeurt. Dus ja, dat is juist het probleem dat gewoon heel aardig is dat je zo'n moment meemaakt. Dat je gewoon leven betalen is. Dus, maar in ieder geval, ja, gelukkig is dat overlukken. En daar ben ik trots op. En ik heb nu gelukkig de nieuwe medicijn die het helpt om mij beter te maken. En zelfs coaches waar ik woon, die mag het ook aan me geven. Dus ik ben heel trots op dat nu een medicijn die dat helpt om dat te geven. En beter wordt. Want daar zijn ook zorgstellingen voor. Die geven niet CBD olie aan. Omdat ze een drugs vinden. En het is geen drugs. Maar dit is een medicijn die helpt om dingen te temmen. Bijvoorbeeld epilepsie of autisme of Parkinson of kanker. Dus ja, dat is een voorbeeld dat helpt die dingen te temmen, gelukkig. En dat is heel goed, want zo leer je ook gelukkig dat je weer een normaal mens bent. En dan ben je nu al gelukkig. Dus dat is ook heel erg fijn, want nu kan ik ook beter praten, communiceren en beter reageren op dingen wat gebeurd is. Dus maar trouwens, wie is dat? Ik stel ook aan wie. En die spelt Pieter. Dus maar ja, in ieder geval, ja. Het is niet anders. Ja. En blijf gewoon hard dat coronatijd. En dat ik wil gaan dat quarantaine over is. En dat dunne potion. En daar hoop duidelijk het op. Dus maar dat was even voor mij gelukkig. En ik zie je dan. Tot dan.